Elke woensdagavond kunt je een nieuwe aflevering zien van ons vaste onderdeel Banken met Dre. Je weet het ondertussen, Dre Peters is ergens in Midden-Limburg en spreekt met hem op een bankje op een bank. Dre, we zouden zien ergens bij een voetbalveld, of zie ik dat verkeerd? Nee, het heeft wel met voetballen te maken. Ik sta hier bij het trein van Rios 31. Legendarische Rios, hè, die ooit een keer landskampioen werden. Kon me het kind nog goed herinneren. En aan de andere kant het trein van EVV. De Midden-Limburgse club die het hoogste voetbalt. Waar ik elke week nog kijk van, wat hebben ze gemaakt? EVV of ook Rios. Het interesseert me allemaal. Maar in Limburg werden er zo'n 2000 wedstrijden gespeeld per week. En nog wat meer hebben begrepen. En die hebben allemaal een scheidsrechter nodig. En ik ga met een van die scheidsrechters in spreken. Die is al meer dan 50 jaar uit. En heeft natuurlijk een hele hoop raakvlakken bij mij, Henk. Goedemorgen, jong. Goedendag, Dre. Even in de goot van Rios gekropen, het regent. Het regent, hè. Het belangrijkste is voor Ruke Graas. Ja, Ruke Graas. Ruke Graas. En ik moet zich even corrigeren, dus 70 jaar, maar het zijn 43 jaar. Oh. En ik ben een aantal jaren roet geweest, want destijds hadden we in de KVB nog de rare regel van 47 jaar. Dan moest ze terug naar het lagere voetbal, de leeftijdsgrens. Dat heb ik een jaar gedaan, maar dat was ik ontgruid. Toen ben ik gestopt en ik heb dat naar de rand weer opgepakt. Dus het zijn geen ganse 50 jaar, maar wel een hele lange tijd. Maar goed, als ik even naar die cv kijk, dan heb je een hele hoop raakvlakken met wat ik ook heb. Je bent presentator, je bent muzikant, je bent in de revuewereld. Je bent scheidsrechter. Ja, ik doe dat ook dan. En doorverdag misschien als je zo lang fluit. Ik kan me herinneren 50 jaar geleden met scheidsrechtersdiploma halen. En toen was de wereld heel anders. Henk. Toen hadden we nog geen hele rode kaarten. Nee, we hebben eigenlijk de laatste 15 jaar is de samenleving ontzettend veranderd. Dat merk je ook in het fluiten. En als ik dat dan me gelijk met de deur in de hoes mag vallen, de best wel de vrijwilliger. Maar bij een scheidsrechter, dat weet ik zelf ook, er komt heel veel meer kijken. Er werden steeds meer eisen aan de vrijwilliger gesteld. Dat helpt ook in, dat ik soms op het veld vaak een psychiater ben, een psycholoog. Er moest uitkijken dat ze niet racistisch is of discrimineert. Er zijn zoveel factoren bij het fluiten erbij gekomen, dat nu wel eens zich afvragen die aan de kant staan, die daar helemaal niet bij nadenken. Afgelopen week niet, maar de week ervoor vloot ik bijvoorbeeld in Spalbeek tegen SAH uit Herten. En dat is een flinke wedstrijd. Een flinke wedstrijd, ik fluit nog derde klas. En toen vond je een toeschouwer dat ik maar een stiet word dat ik mijn rollator moest gaan metnemen. Alleen het rare daarvan is dat het een persoon waar die ongeveer even ouder zich is. Dus de ouderen onder elkaar zijn zich ook al aan het discrimineren. Terwijl dat toewits dat ik nog een van die scheidsrechters ben die het nog helemaal kan volgen. Gelukkig. Gelukkig nou die wel. En dat komt er een hele hoop niet meer, maar goed. Maar wat ik waardeer dat ten zeerste. Want du bent een van de 5 scheidsrechters die de leeftijd van 70 gepasseerd zijn, die nog standaardteams fluiten. En dat is ook heel erg knap. En dan nog naar derde klas. En ik geloof pas geleden inderdaad dat de scheidsrechter was bij Spalbeek tegen SAH. En toen dacht ik aan dingen, en dat was eigenlijk ook voor mij het idee, ik moet zo'n man als gewoon op de bank hebben. Niet omdat ik zelf fluit, want ik fluit geen standaardteams, dat heb ik vroeger gedaan. Toen werden we begeleid op wel zo'n miserabele manier. Ik begon te fluiten 50 jaar geleden. Toen had ik een jongen ergens uit de veld gezet. En in Ospel. En de jong die kwam naar de wedstrijd naar me toe. Zei, Shane, ze gaan naar een andere club toe. Wat einde competitie. Kunnen we die kaart niet... ja goed, wie ik was, sociaal. Ik denk, verrek met die kaart. Hè. Maar wat er zo'n scheidsrechter, een collega van mij uit Ospel. Die moet zo nodig de KNVB even inzien dat ik toch een kaart had gegeven en dat ik dat niet door had gegeven. Moest ik het voorstellen. Uiteindelijk kreeg ik dus eigenlijk als straf een jaar lang in de laagste klasse blijven fluiten. Toen heb ik gezegd, weet je wat je met kind KNVB? De buimen, ik fluit wel bij Jos Toes. Ik was toen al voorzitter. Maar ik geef even aan dat als je erover nadenkt, de begeleiding van vandaag is allemaal veel anders. Ik heb de laatste weken die zangers als van die 18, 19-jarigen, nog jonger, scheidsrechters gehad. Weet je wat het is? Het is op een gegeven moment zo. Ik ben gaan fluiten in 74. Toen heb ik 6 avonden moeten volgen en toen was ik scheidsrechter. Alleen er zat één voordeel aan. Ik had heel lang gevoetbald. En weer stapte eigenlijk uit het voetballen. Waarvan met stopte weer in het scheidsrechter, omdat ze daarbij betrokken was waren. De verjonging. Die is heel erg nodig.
Alleen, ik vind dat ze bij de KNVB, en dat mag rustig gezag werden, althans dat is mijn mening, op dit moment te ver doordraven in de verjonging en het besturen van talenten. Begeleiding is hartstikke goed op dit moment. Optimaal. Ik ben zelf begeleider op de zaterdag bij de jongere scheidsrechters. Maar waar ik naartoe wil is eigenlijk het feit dat die scheidsrechters van vroeger, die hebben zichzelf gevormd. Want begeleiding was er praktisch niet. Er wordt 6 of 7 keer per jaar gerapporteerd. En naarmate die rapportage ging ze ook hoger in het voetballen fluiten. Als gelukkig als kreeg ze een goeie rapport. Ik heb in de top van het amateurvoetbal mogen fluiten. Maar het is natuurlijk wel zo. Maar het is top, Henk, van ja, het hoogste. Het is eerste klasse hè, toen in de super. En toen hebben ze een enorme ruktas met bagage hebben ze opgeboekt. En de jongeren tegenwoordig, die werden in een bepaald stramien gestuurd. Het is allemaal regelgeving. De moest fluiten volgens het boekje. Ja, ik fluit in een wedstrijd zoals ik hem aanvul. Er wordt bij de KNVB ook wel op geattendeerd dat ze moest fluiten. De moest managen van de wedstrijd. Dat hij is tegenwoordig zo, het manager van de wedstrijd. Maar ik zag net al in het voorwoord, het is niet alleen maar de vrijwilliger, de scheidsrechter, de kunt enorm veel bekijken. Er moest mensenkennis hebben en dat soort dingen. En die jongeren, die zijn ik op dit moment, op mijn leeftijd, echt niet meer fluiten. Dat is een heel andere generatie. Maar de generatie, en dan pak ik ze van 40 tot en met, nou pak 70 jaar, die dragen op dit moment nog het grootste gedeelte van de competitie. En die vallen eigenlijk in mijn optiek gezien een beetje in de gaten. En als ze die mensen geest verwaarlozen, dan lopen ze het risico dat het al voorkomt dat we in de 4e klas bij de standaardteams geen scheidsrechters meer hebben. 2 weken terug. Doe wie is dat aan het feit dat de KNVB een x-aantal jong gasten extra begeleidt. Hier met de Limburg weegt er zo een stuk 6, 7 alle. En dat gaat ten koste van de scheidsrechter die al 24 jaar metloopt en die zich nu ingehaald voelt door iemand die net komt kijken. Ik zeg niet dat dat immer gebeurt, maar dat risico zit er op dit moment heel groot in. Hè. En natuurlijk vermoeden naar die verjonging toe. Maar er moest wel bekijken dat het hele amateurvoetbal nogal scheidsrechters bezig zijn. En ook de oudere scheidsrechter. Weet je, ik heb een hekel aan leeftijdsdiscriminatie. Je kent dat nooit bewijzen dat dat gebeurt. Maar af en toe heb ik het gevoel dat daar iets van speelt wat ik niet kan aantonen. Maar ik voel me in mijn leeftijd, en du kent me, in mijn geval hartstikke fit. Ik kan het nog belopen. Er zullen natuurlijk altijd mensen zijn waar ik gefloten heb die zeggen van gelukkig als er stop. Maar dat zijn mensen die zelfs moeten aanpakken. Maar 80% van de mensen waar ik ieder weekend nog mag fluiten, en ik kreeg ondanks af en toe een 2e klasse standaard, die zijn blij dat ik kom. En die willen dat ook weten. Dat wil ik wel onderstrepen. Dat ze op die manier die wedstrijden fantastisch fluts. Maar ik ben eigenlijk ook een grote voorstander van die jongeren. En ik begreep die boodschap. Ze moeten natuurlijk op een gegeven moment die eieren die er al jaren zijn. Er werd sowieso al heel vaak nou nog niet naar gekeken, moet ik zeggen. Ja. Op een gegeven moment ook niet frustreren. En dat geloof ik ook. Maar wat gust u die jongen nog met? Want Loes, ik ben het met de gens dat die jonge generatie die nu is, die gaan straks vrije, die gaan een gezin stichten. En die komen die niet meer zondags 4 komen te vullen hoes als we op vakantie zijn, als we moeten fluiten. De reurt net het punt aan, wat speelt bij die jongeren is, dat ze als talenten gebombardeerd werden. En als die promotie niet iedere jaar komt, dan haken er zich al een stel af. Die mensen die dan wel doorkomen, die blijven natuurlijk. Maar het is inderdaad wat ze zeggen, ze gaan vrieën. Ze gaan trouwen. Ze zitten met het werk en dat soort dingen allemaal. Dan merk je het op de zaterdag. Ze gaan vakken vullen in de supermarkt en dat soort dingen allemaal. Dus het is niet meer onze generatie scheidsrechters die men op dit moment vormt. De opleiding bij de KNVB is natuurlijk wel absoluut groot. Alleen ik vind dat ze een beetje een doordraven zijn in de regelgeving en te zeer mensen in een bepaald hokje willen sturen, wordt dat ze die eigen ik niet altijd mee kunnen zijn. En die eigen ik, dat bedoel ik met, de moest ik ook als scheidsrechter zelf vormen. En dat deed ze alleen maar door die ervaring op te doen, iedere week op het voetbalveld. Ik kan een voorbeeld geven. Ik was afgelopen week bij Centrum Boys tegen Leonidas uit Maastricht heb ik gefloten in de 3e klas. Ik heb dan een hele moeilijke middag gehad. Maar dat heeft niks met Centrum Boys of Leonidas te doen. Maar er moest op een gegeven moment ook met bepaalde culturen en met bepaalde mensen die in een andere hoek van de samenleving bivakeren, moesten kunnen omgaan. En als ze zich daarin kent verplaatsen, kent ze ook zo'n wedstrijden makkelijk
fluiten, ondanks dat het een moeilijke middag was, zeg ik toch van, we hebben 90 minuten leuk gevoetbald. En Centrum Boys had gewonnen. Centrum Boys had gewonnen, maar dat deed er verder niet toe. Het gaat gewoon om het feit dat ik altijd in mijn ganse leven, niet alleen in de voetballerie, maar ook in de muziek, of alles wat ik gedaan heb, immer heb geprobeerd voor 100% eerlijk te zijn. En kijk, de toeschouwers langs het veld, dat is een probleem. Vaak kennen ze de spelregels niet. Die zijn de laatste jaren nogal behoorlijk veranderd. Iedere keer weer. Du hebt te maken met verenigingsassistenten die aan de zijlijn lopen te vlaggen. Die soms bewust dichtbelazeren. Maar ook vaak dat het gebeurt omdat ze gewoon niet op de hoogte zijn wie de spelregels fungeren. En dat is ook belangrijk voor. We hebben nu bijvoorbeeld, nu komend weekend van 6 oktober tot en met 14 oktober hebben we de week van de scheidsrechter. Fijn, dus we hebben de uitzending op het juiste moment. Ja, op het juiste moment. En in de week van de scheidsrechter heb ik het gedaan gekregen doordat ik secretaris ben van de scheidsrechtersvereniging Sittard-Geleen. Gedaan gekregen dat we van de KNVB in samenwerking met de scheidsrechtersvereniging van Remuin een clinic organiseren bij de kantine van Lindenheuvel, Heidebloem. Dat is 10 oktober om 7:30 s'avonds. En de komt Stan Teuben, een jongere scheidsrechter, die inmiddels is doorgedrongen tot de eerste divisie van het betaalde voetbal, komt daar een lezing houden. En we hebben alle assistent-scheidsrechters, dus de vlaggenisten, maar ook de verenigingsscheidsrechters via mail de groep Remuin in hun regio en Sittard-Geleen in hun regio uitgenodigd om de avond bij te wonen. Waar is dat? Dat is bij de kantine van Heidebloem, Lindenheuvel. En wanneer? En dat is 10 oktober om 7:30 s'avonds. Koffie, klaar, fly natuurlijk. Klaar, ze krijgen koffie, ze krijgen zelfs een consumptie gratis, ze krijgen na afloop nog een presentje. Maar wat ik daarmee wil zeggen, dan moesten hergaan. Dat is heel belangrijk voor verenigingsscheidsrechters. Want verenigingsscheidsrechters, vooral besturen van verenigingen, dat heb ik uit ervaring heb ik dat opgedaan. Die zijn blij als 's morgens om 10 uur door een scheidsrechter staat en verder boeit het ze niet. Maar die mensen hebben net van dat bestuur de steunende rug nodig. Als er eens een keer zich gaat voorveld dat ze zich ook gesteund werden door een bestuur van een vereniging. En dan kunnen die mensen functioneren. Ik snap de boodschap. Ik hoop dat iedereen die voetballer is of bestuurder is. Ik ben toevallig beide bestuurder en scheidsrechter. Dat de oproep van Henk heel duidelijk is. Ik wens de eigen scheidsrechters heel veel succes. En verenigingen, eigenlijk zegt Henk ook, als je zondag in een scheidsrechter op bezoek komt, geef hem geen extra's. Gooi eens een frikadel extra in die pan. Of doe het in ieder geval, zodat de mens denkt, frek, ik werd hier gewaardeerd. Ze hebben in de gaten dat het de week van de scheidsrechter is. Henk, ik dank dich. Ik vind je een geweldige inzet voor de gemeenschap. En vind je een oproep. En ik moet ook de jonge scheidsrechters zeggen, jongens, blijf vooral doorgaan. Want we hebben nu heel nodig. En vooral die scheidsrechters die zondags nergens zozeer gewaardeerd werden. Ook hier, blijf lekker fluiten. En als je dan tussen de middag even een hoes gaat, nadat je de wedstrijd gefloten hebt, pak ik even een rustpunt en kijk naar TV11. Want dan zie je zichzelf. Verzinners, tot de volgende week.